ambiance. Ik ben geen folie, zit in de psychiatrie. Mijn lievelingspatiënten in de psychiatrie, dat zijn mensen met een multiple persoonlijkheidssyndroom. Als ik die tegenkom op de gang, dan heb ik altijd zoiets van, hey, wie denk jij wel dat jij bent? Dus je kind, dat moet iets hebben tegenwoordig, hè? Dat moet iets hebben of dat hoort er niet meer bij. Dan komt er zijn moeder door van, oh, meester Bram, onze Jonas, die is kei hyperactief, die zit rond te lopen, te roepen, ik krijg je echt niet stil, hè? Ik denk dat hem ADSL heeft. De laatste job die ik gedaan heb was als animator in een rusthuis. Ambiance. Ik ben dan uiteindelijk ontslagen omdat ik zo'n twister had zitten spelen met de incontinenten. Ik ben met mijn geboorte besneden. Tof. Pijnlijk dat dat was, mannen. Echt. Ik heb meer dan een jaar niet kunnen stappen. Hè. Soms, ik ben als wel eens een iets minder smugere vriendinnetje, dat dan durf ik er al wel zoiets mee spelen. Ze van, oeh, dat velletje is weg. Hé, hey, wat was dat er nog? Wat had je daarmee gedaan, joh? Om zo keihard te flippen. En wat is dat tussen uw tanden? En je doet altijd zo die wijven. Dan zien die mij en dan krijg je die zo'n moedergevoel. Dan komt die naar mij. Oh, Mirjam, Mirjam, het riekt niet. Je mag mij alles vragen wat je wilt. Oh, Mirjam, Mirjam, Mirjam. Maar als je borstvoeding vraagt, joh. En zelfs bij de beenhouwer, hè. Moet ik even...